Het begon in 1985 met een meneer die heet Robert Kien. Die studeerde op dat moment, er was een Amerikaan, studeerde in Seat in Parijs en had een idee. En zijn idee was, we hebben een aantal kleine bedrijven, hoe komen die nou aan hun promotiematerialen? Komen die nou aan visitekaartjes? Nou, dat idee dat ontstond in 1995. Hij is ermee aan de slag gegaan en bereikte in 2003 een omzet van $50 miljoen met dat idee. Begonnen vanuit een slaapkamer van een klein appartement in Parijs. Op het moment dat hij dat idee had, werd dat zo booming, mede door de internet-hype die er kwam, dat hij besloot om een fabriek te bouwen in Venlo. En dat is waar we nu zijn. En hij begon dan met 7 man. En wat ze deden waren ongeveer 200 pakketjes per dag. En nu, in 2011, versturen we 30.000 pakketjes per dag gemiddeld. Wij doen alles wat eigenlijk gepersonaliseerde producten kunnen zijn. Buiten de visitekaartjes hebben we een hele hoop andere papierproducten, zoals bijvoorbeeld kalenders, briefpapier, postkaarten, kerstkaarten. Daarnaast hebben we ook een hele hoop producten die niet papiergerelateerd zijn, zoals t-shirts, stempels, banners, geborduurde producten, placemats, van alles, mokken. Je kunt het eigenlijk niet noemen, pennen. We hebben heel veel producten die de klanten bij ons kunnen bestellen. Waar wij ons met name op richten is het consolideren van wat we noemen mass production. Nou, dat is onze focus. Proberen zoveel mogelijk vraag te consolideren. Online te printen. De vraag is allemaal online. Het zijn allemaal mensen via internet. Dus we zijn meegelift op de internet hype. Als een klant bijvoorbeeld op de Seychellen kaartjes bestelt, dan maakt hij dat achter zijn computer via het internet. En op het moment dat hij die bestelling af heeft, komt deze bij ons in de productie binnen. Op basis van levertijden worden die verzameld en worden dan geproduceerd, waar ze hier gesorteerd worden naar landen en van hieruit naar het betreffende land, in dit geval de Seychellen, worden toegestuurd. Vistaprint zit sinds 2004 in Venlo. Er werken 300 mensen. En van hieruit worden klanten bediend in maar liefst 72 landen. Alles gaat via internet. De jury van de Limburg Export Award beschouwt Vistaprint als een duidelijk voorbeeld van een nieuw internetmarktconcept, e-commerce. Het bedrijf weet volgens de jury goed in te spelen op de nichemarkt van gepersonaliseerd drukwerk aan particuliere en kleine zakelijke klanten. Waardoor ook in minder gunstige economische tijden een spectaculaire groei te realiseren is. Aldus de jury. Die groei kunnen we in de export met name realiseren door landen waar wij nu nog geen eigen websites hebben en waar wij in de toekomst denken dat daar het internet nog veel grotere vlucht zal nemen. Zoals bijvoorbeeld de Oostbloklanden. Turkije hebben we onlangs geopend, Afrika. We willen veel meer gaan doen in Zuid-Amerika, dus er zit nog heel veel groei in export in de vat. In principe kan iedereen in ieder land van de wereld bij ons bestellen.